that once held you all ready to fight. En zo komt terug in deze nieuwe video. En in deze nieuwe video spelen we terug Minecraft Survival. En de vorige episode was ik een eind verderop naar daar. En was ik gaan kijken daar een eind was. De stronghold bedoel ik. En de stronghold als ik niet eens ben, gewoon naar boven gaan nemen, want terug naar hier loopt. Maar ik had er trouwens ook 6 iron gevonden, dus ik heb die maar gelijk meegepakt. Maar ik heb ontdekt pas als er ergens de stronghold is. Dat de Eye of Ender niet kapot gaat, maar dat die dan naar beneden gaat. Die gaat dan naar beneden. En dat wist ik nog niet. En nu wel, dus ja. Maar wat slimmer is, denk ik, dat we eerst een stekje Eye of Enders gaan verzamelen. En dan pas echt een poging gaan doen om bij de Ender Dragon te geraken. Nu, anyway. Ik moet jullie wel zeggen. Met die overige Eye of Ender ga ik een Ender chest maken. Voor degenen die niet weten wat een Ender chest is, een Ender chest is een chest. Ik doe daar spullen in. En je maakt die kapot. Er komen geen spullen uit. En je zet hem bijvoorbeeld terug in die end. En je doet hem open. En zit die spullen er halt in. Dus het is moeilijk om uit te leggen, maar het gaat. Anyway, dit is onze automatische furnace. Er zit niks meer in als het goed is. En hier onze armor stand. Super cool natuurlijk. Misschien is het wel cool als we hier. Maak even weer die blokjes komen. Yep, dat mag. Als we hier dan end site gaan plaatsen. Lijkt me best vet om te doen. Ah, ik kan er gewoon door wandelen. Ah, geweldig. Oké, dus ik ga dan even wat end site gaan halen. Wat ik deze episode wil gaan doen is een enchanting table afmaken en terug nog wat gaan minen. Dat was eigenlijk ook mijn plan om deze episode te doen. In de volgende episode ben ik van plan naar de swamp te gaan voor slimeballs te gaan halen, want die ga ik binnenkort nodig hebben. Nu, anyway, ik moet ook dus binnenkort een kistkamer gaan maken. Maar, dat is voor binnenkort. De iron is klaar. Mag er gewoon bij. Ik gooi de iron en er doe ik maar in. Anyway, dus we gaan andesite halen. Geen andesite. We hebben gewoon maar 4 nodig. Dank u voor de 4 andesite. En ik ga gewoon die arrow gelijk mee pakken. Zo, nee, die had ik nog nodig. Zo, en dan kan dat erbij. Mooi. Nice. Ik weet niet waarom die arrow er gewoon in lag, maar het zal wel. We hebben best heel veel spul eigenlijk, dus we moeten echt wel eens een kistkamer gaan maken. En dit tuintje trekt eigenlijk ook. Oh, kijk wat daar is. Oh, FPS erop. Ja, hier is een creeper. Ja, die ontploffing moet ik trouwens nog altijd van vorige episode. Trouwens nog altijd offscreen goed maken. Die inksack moet ik ook gaan wegzetten. Maar ik wil eerst het volgende doen om de Enderman hier te doden. Kom dan, man. Oh. Ja, ik denk gewoon beter dat ik al over, want ik heb wat FPS drops. Op welke hoeveel stashing staat 12, valt me mee. Ik kunt ver genoeg zien. En ik heb niet zoveel rijk, dus dat valt allemaal wel nog mee. Anyway, dan ga ik maar gewoon eens naar, naar onder. Maar eerst, misschien moeten we eerst nog wat koeien gaan killen, of ik heb zelfs nog een beter idee, we gaan ze eerst breeden. Dan laten we de koetjes groeien. En dan komen we terug naar boven aan het minen en gaan kijken hoe het met de koeien staat. Dus kom maar, boys. We kunnen trouwens level 13 enchanten, dus ik ben van plan om binnenkort mijn pickaxe te gaan enchanten. Dan kan ik... Allee. Zo. Nu zijn het al best veel koeien. En nu deze. Kijk, dit gaat sowieso op. Kijk maar. Kijk al mijn wiet op. Sowieso. Schaappopulatie is echt veel te groot. Zo. Ik weet niet hoeveel dat er zijn, maar het zijn er best veel. Zo. Ik moet even aan het midden zitten, want... Kijk man. We zijn van een stack begonnen, hè. Niet van 40. Zo. Deze 10 hou ik bij. Ik heb echt serieus gewoon een lage FPS door al die schapen. What the fuck.
Anyway. Het is eigenlijk wel grappig dat ik daar een live FPS door heb. Nu, anyway. Ik zeg weer al anyway, what the fuck. Wat die had ik nog nodig. Gaan we nu eindelijk eens die blok plaatsen? Ik ben heel traag en zo. Kijk, ik heb gewoon een lage FPS door al die schapen. Echt gewoon geweldig grappig. Oh, oh, ik moet er niet in. Er is zelfs nog wat. Kijk hoeveel schapen, jong. En het is met 2 schapen begonnen, what the fuck. Het zijn echt heel veel schapen nu. Misschien moet ik de kooi wat groter maken, maar... Anyway. We gaan dit hier zetten. Ik zei eigenlijk weer al anyway, dat is echt erg. Oké, dat ziet er best beter uit, echt wel. Ja, oké, nice. Nou, maar het is lekker weer in de cave. Want ik heb me alles voor mij, ik moet hebben. Ik heb eten. Perfect voor te strip mine, want ik allemaal bij heb. Dus ja, gewoon geweldig. Oké, oh. Nice. En weg van die schaap, want die heeft mijn FPS erop. Best wel onhandig, want ze zitten best dicht tegen mijn basis, maar ja. Anyway. Ik ga later ooit eens alles hier eens een keertje weghalen, de grotten. Ik hoor de schapen serieus nog vanaf hier. En dan ga ik alles eens weghalen, dan ga ik die strip mine dichtmaken. Al ja, de ingang. En dan ga ik eerst een nieuwe bouwen. Nu ga ik gewoon eens naar die kant bouwen, hebben we nog nooit gedaan. Ik denk niet dat ik dat ooit... Ja, ik heb dat wel eens gedaan. Maakt niet uit. Is niet erg. Oké, dus we gaan lekker strip mine. En hoop dat we nog meer diamonds vinden. Ja, want in dit geval een slechte pickaxe hebben we nog een andere pickaxe. En kunnen allemaal andere diamond gear maken. Gewoon fucking awesome. Oké, hier heb ik al diamond waar je niks mee zet. Maakt niet uit, we gaan gewoon voortminen in de hoop op diamonds. Op welk ei zit ik? Ja, ei 12. Oké, oeh, redstone. Ah, redstone. Ik mag redstone wel, bedoel. Binnenkort ga ik het toch nodig hebben. Ik heb serieus wel niet zo. Ik ga zo. Voilà, ze. Nice. Moest ik die gewoon in de lava gooien. Heeft hij ook nog een nut, die diret. Oké. Okay. Nice. Ik ga waarschijnlijk ooit wel eens een dorp bouwen. Maar dat wil ik dan wel na de einde dreigen doen. Dus niet voor. Oké, okay. Dus. Hopen op diamonds. Iron, oké. Okay. En zit ook niet slecht. Oh. Nice. Dat is allemaal voor in de furnace track. Mooi zo. Gewoon verder minen, gewoon verder minen. Zo. Ik hoor al water. Dat is waarschijnlijk van een cave die we al lang hebben ontdekt van al de andere duizenden caves dat hier zitten. Caves. Oeh, mooi, mooi, mooi. Oké. Okay. Ik weet eigenlijk niet dat je diamonds kunt vinden boven ei 13. Ik neem aan wat niet. Want anders gaat ja, waarom zou iedereen anders minen op ei 11 en zo? Maar ja. Ik zie het al zo lang in gang. What the fuck. Tijd gaat snel, jongen. Oké. Okay. Ik ga sowieso mijn pickaxe kapot minen in deze episode. En kunnen volgende episode weer nieuwe pickaxe maken. Zo. Je kunt wel verspilling vinden van iron, ja. De meeste maken stone pickaxe. Zodat het niet echt verspilling is dan, zeg maar. Maar, aha, ik had er bijna redstone overgeslagen. Oeh, iron. Iron moet ik ook hebben. Alles. Zo. Is er nog een blokje? Ja. Nice. Oké, dat is al... Zo. Kunnen we gewoon weer terug voort. En poef, kapot. Kapot, ja. Gewoon deze pickaxe beginnen gebruiken. Oké. Okay. Diamonds, diamonds, diamonds. Ik wil zo graag diamonds. Oh, wat? Ik zag iets even niet blauw. What the fuck? Oh, geweldig. Een andere strip mine. What the fuck? What the fuck? Dat bedoel ik dus, ik heb hier al zoveel strip mines. Niet normaal. Ja, ik valt best wel nog mee tegenover andere strip mines. Oh, iron. Een cave. Leak. What the fuck. Even dit weghalen, dan kan ik die iron hier al weghalen. Ik heb precies een beetje... Oeh, een hees stem, maar ik weet niet waarom. Als die lava nu verder komt, heb ik een probleem. Ik ben echt heel dom bezig. Oké, vossen. Was wel heel nipt, maar maakt niet uit. Oké.
Dus ik even deze iron hier weghalen. En nee, wel terug best veel iron hoor. Best wel. Oké. Okay. Redstone. Even kijken dat hier nog diamonds liggen. Hashtag diamonds FTW. Ik denk nog niet dat ik in deze kevel ben geweest. Ah wel, ik zie daar licht. Geweldig. Ik heb geen zwaard gegeven, maar oeps. Maakt niet uit. Mijn bel gaat het ook, dus. Ja, dat. Misschien ligt er iets interessant in de grotjes hier. Ah, lepjes. Ik loop altijd eerst heel een grot uit. En op welk ei is het? Ja, 21 te hoog. Zo. Ik weet dat ik nu even overslaag, maar. Oké. Nice. Eens kijken dat er een diamond zit. Nee, het is lepjes, maar ja. Ik ben echt zo. Ik heb zo weinig geluk in het vinden van diamonds. Echt niet normaal. Alleen als het op mijn eigen survival is, op een ander survival niet. Maar op mijn eigen survival dan weer wel. Dat is gewoon een feit. Oké, okay, anyway. Die is iron hier. Mooi. Nog iron. En dat kool daar ga ik ook wel mee pakken, denk ik. En ook weer verdelen over al de furnaces. Zo. Coloredstone. Het is best veel kool. Maar kool is altijd wel een grote groep. Jammer dat diamonds nooit in de grote groepen zijn. Zal super awesome zijn. Ja, echt wel. Maar in 1.8 kun je dat instellen dat diamonds met grote groepen zijn. Maar ik heb dat niet gedaan natuurlijk. Het is een beetje stom. Ik heb het gewoon vanilla gedaan. Klaar. Geen gezeik rond. Oké. Okay. Zo, dan ga ik nu zo minen. Nice. Dan hebben we die cave ook weer gehad. Ben ik niet te hoog aan het minen? Nee. Oké. Okay. Oeh, en we vinden lepjes. Mooi. En we zijn al level 20. Vind ik heel mooi. Ik wil zo graag level 30 zijn. Zo graag. Oké. Okay. En onze enchanting room is ook bijna af, super blij mee. Echt heel blij. Wauw. Maar ik denk het volgende ding dat ik heb. Ik wou eerst automatische farms gaan bouwen als volgende ding. Maar nu ik erover nadenk, ga ik toch liever een kistkamer bouwen. Want dat lijkt mij, heb ik toch meer nodig. Dus ja. Moet ik nog trouwens een nether ward farm gaan bouwen. Maar dan ga ik hem wel doen, die automatische natuurlijk. Ik zat op type te duwen, maar ik zit niet in multiplayer natuurlijk. Best stom. Oké, okay, nog iron, nog meer iron. Geweldig. Ik vind het helemaal mooi. Zo, zo, zo. Zo. En aanvullen, mooi. Ik had een gelijk aantal, best grappig. Haha. Slecht. Wow. Oh my god. Ik zit in een nog andere strip mine. What the fuck. Zo. Nou, ik woon zo voort en zie waar we uitkomen. En nog meer strip mines. Is het serieus? Volgens mij is het begin ergens. What the fuck? Nou, waar gaat het allemaal? What the fuck? Oké, okay. Zo. Ik begin hier wel een random mine. En hopelijk vinden we nog diamonds. Yep. Coal. Heb ik al genoeg van? Pff, eigenlijk niet. Maakt niet uit, ik pak het niet meer. Even geen zin in. Oké. Okay. Weet je wat kut is? Achter dit muurtje zou nu een diamond kunnen zitten. Het zit er niet, maar het zou kunnen. Dus ja. Als je, ik ben sowieso al een diamond voorbij gemined, maar ja, dat kun je niet weten natuurlijk. Oké. Okay. Mooi. En vinden we nog iets interessants? Nee. Hier is wat andesite, nee. Diorit. Kom aan, geef me nog snel wat diamonds. Maakt niet uit, jong. Wauw, redstone is ook cool, maar ik heb liever diamonds. Ja, of alles. Oeh, diamonds! Als ik die redstone niet had weg, had ik die diamonds niet gezien. Geweldig. Ik vind het helemaal mooi. Dank je, redstone. Nog meer diamonds. Nice. Het zijn er wel niet zoveel, denk ik. Nope. Ah, het is beter als niks, hè. Is er nog iets boven?
En dat is hem. 3 diamonds. Zo, maakt niet uit. Ja, leven is door, weet je. Oké, anyway. We gaan nog wat voortminen. Misschien vinden we nog straks even toevallig een paar diamonds. Wie weet. Maar we hebben dus nog een diamond gevonden. Diamonds. Nog 2 erbij. Kunnen we een zwaard gaan maken. Oeh. Nou, nu is het kapot. Het is gedaan. Gedaan met spelen. Ik ga dat gewoon even opvullen. Dus zeg zo. Oké. Die endsite heb ik nodig. Voor de basis natuurlijk. Nu wel, van waar kwam ik? Want what the fuck, wat voor een dol. Ik ga gewoon deze gang volgen. Ik hoor aan skeletten. En die horen jullie ook waarschijnlijk. Zo. Zo, mooi. Oh. Ja, zeg. Hier ook nog 2 gangen, what the fuck. Als ik al die torches zou weghalen, what the fuck. Ik heb een hele voorraad, denk ik. En hoeveel kolen hebben al die torches gekost, man. Is die hier niet ergens? Ik ga gewoon mijn strip mine verder uitlopen. En we zien wel waar we terechtkomen, natuurlijk. Zo. What the fuck. Oh, misschien moeten we ook eens op de bedrock minen. Ik weet niet of dat een goed idee is. What the fuck. Van waar kwam ik? Ik kwam echt niet van hier. Ik zit hier gewoon in een cave. Maar ik ben zo net verkeerd. Aha, ik denk van hier kwam. Ik denk het wel. Ik weet het niet zeker, maar ik denk het wel. Ah, ik hoop het toch al sinds. Is dat een cave daar? Ja, dat is de stripmine van de vorige episode. Waar ik daar dood was gegaan. Als ik niet was dood gegaan, dan was ik nu level 30 geweest. Kom, het is nu zo jammer genoeg, maar ja. Ik kan naar hier lopen. E13. En we komen er wel zeker. Hopelijk. Ik heb niet zoveel hoop nu. Voilà, we zijn er. Mooi. Weg uit deze stripmine. Echt wel een raar woord. Waarom noemen mensen dat stripmine? Ja. Het kan eigenlijk wel, maar ja. We hebben dus ook redelijk veel redstone. We hebben geen gold gevonden. Raar. Vind ik best cool. Ah ja. Eigenlijk vind ik dat wel best wel stom. Die gunpowder ga ik zo erbij houden. Want ik wil er TNT. Amai. Kijk, die lage FPS gewoon. Controle gewoon aan. What the fuck. Ja. Misschien moet ik eens binnenkort een paar gaan doden. Maar ik vind het gewoon zo grappig, al die schapen. Kijk, ik heb best wel veel creepers gedood. Zo. Oh. Ik denk beter is dat ik even ga slapen, want anders komt dat niet goed, ze mannen. Oké. We zagen een paar koetjes killen. En dan 2 diamonds erbij. En ja, dat is mooi. 18 diamonds al, holy shit. Met de pickaxe meegerekend 21. Dat vind ik wel vet. Nou, ze zijn al niet gegroeid. Ja, burn. Burn, bitch. Oh nee, ze hebben jammer nog geen carrots gedropt ofzo. Anyway, weg met die rotte fles. Moet ik niet hebben, joh. Kijk, nee, oh. Zo. Zo. Ik wil... Zo. Zo. Ik weet niet hoeveel letter heb ik al. 6, kan ik al 2 kasten mee maken. Daar ben ik even wel blij mee, denk ik. Maar zeg niet dat ik nog geen hout heb. Nee. Fuck. Ik moet even hout gaan halen. Yo jongens. Misschien moet ik daar eens wat eten gaan aan halen. Zo. Oeh. Dat was een dikke kill aura die je gebruikt. Ja. Oh. What the fuck man. Wat is het ja? We zijn nu dood. Ja, proficiat. Goed dan. Oké, nog een spin. Geef me de XP. Geef me de XP. Geef me de XP. Wat? Ik kan toch mooi zingen, of niet? Ja, toch? Ah, what the fuck, zoveel bomen. Ik ben niet wat random faggot. Ik heb hem daar eerst, is trouwens de swamp. Oké. Ik even deze 3 ook goed bomen hier weghalen. Zo. Mooi.
of niet eens van die bladen is verbonden met een... Ja. Zo. Hopelijk komen de bladen altijd naar beneden. Nee. Of toch wel? Jawel, jawel. Oké, ik heb al twee saplings. Waar stond... Hier stond ook nog een boom. En hier ook, denk ik. Oké. Dan heb ik best veel wood. Dus 56, oh, dat is even wel genoeg. Ah, ik heb nog wood in mijn inventory, serieus. Ja, dan hebben we nog meer wood op overschot. Ja, is toch mooi. Zo. Gewoon al mijn sound wordt gewoon gebeukt door al die schapen. Ja, schapen. Ik kan net zeggen koeien. Maar niet zijn schapen. De schapen zijn er boos, dus. Waar zijn de bladeren? Ah, hier zijn de papers. Papers, please. Lijkt me zo'n leuk spel uit, maar... Ja. Oké, anyway. Voor de mensen die het spel Papers, Please niet kennen, het ziet er echt heel tof uit. Oké. Nice. Oké. Ga ik even... Ja, hier doe... Ik doe alles hier van de troep wel in dat we hebben gevonden net. En ook zo dit. Nice. En is ons enchanting room dan af? Dat weet ik niet. Ik kan eerst de koeien laten volgroeien en dan noise laten breeden. En dan noise en dan is onze enchanting room af. Eindelijk, hoop ik. Ja, nog één kast daar. Nog eentje hier. Ah ja, en zo staan we er. Weet je wat? Ik had gewoon zo'n... Kijk. Ik weet al hoe ik het ga doen. Ik ga onze enchanting room nu afmaken. Met dat kotsbeer. Is al veel te lang. Oké. Normaal gezien heb ik ergens nog dingen. Oh, twee. Perfect. Heb ik nog niet ergens stairs normaal gezien. Van de ginger trap natuurlijk. Oh, zo slecht. What the fuck. Aha, hier. 6, mooi. En dan maken we daar even stairs van. Ik heb er maar 2 nodig. Maar ik neem ze gewoon alle 4 wel mee. En dan gebruik ik die 2 andere ergens anders wel ooit, waarschijnlijk. Dus dan doen we dit. En dit. Zo. Ja, vind ik er best vet uitzien hoor. Holy shit. Dit ziet er gaaf uit. Ja man. Vind ik niet mis hoor. En dan misschien... Zo. What the fuck. Ziet er zo vet uit, jongen. Holy shit. Ik weet niet, zou ik die stairs daar weghalen? Eens even zien. Is dat beter? Even zien. Ja, het is zo wel nog beter. Maar misschien moet ik daar ook slijps op zetten. Dat ziet er ook best wel cool uit, denk ik. Dus we gaan zo eens even zien. Is het goed om daar slijps op te zetten? 3... Nou, ik denk dat dat wel genoeg is. Ja, dat bedoel ik dus met die FPS drops. Ik heb trouwens maar eerst 1 ster gekregen. Ja, maakt niet uit. Zo. Dus dan is dit wel genoeg acacia wood. En dan zijn we onze enchanting room. Mooi. Dan geeft dan al het licht. Mooi. Ik vind het best wel mooi. En misschien... Oeh, ik heb een zot idee. Maar moet ik wel even voor naar de Nether gaan? Dan heb ik geen zin in. Dus dan doen we het maar niet. Ik kan hier ook torsjes achter plaatsen. Voilà, dan zie je het zo niet. Geweldig. Hoe fucking vet is dit? Hier is de enchanting room. Holy shit. Dit is echt een cool. Dit is de coolste enchanting room die ik ooit heb gehad. Ik ben hier trots op.
al de koeien die je ervoor moet doden. En kijk dan, level 30 gewoon. Maar als je moet level 30 lukken hoor. Hey. Normaal gezien moet level 30 lukken. Wat? Level 28. Level 30 zou moeten lukken hoor. Een paar dagen geleden lukte level 30. Ik zeg het u. Lukte gewoon. Dan moet ik dus hier ook nog boekenkasten op plaatsen. Maar dat is raar. Normaal gezien moet dat lukken. Oké, ja, blijkbaar niet. Dus dan is onze enchanting room eigenlijk nog niet af. Geweldig, wauw. Echt. Maar kijk het dan, buggies. Echt. Ik even dit weghalen. En kijk of ik nu wel level 30 kan. Nee, altijd 28. Oké, dan moeten we dus nog altijd wat meer boekenkasten plaatsen. Dus dan ga ik dat doen in de volgende episode. Ik vind het best wel jammer dat het moet, want het zag er zo echt al vet uit hoor. Echt wel. Nou ja, maakt niet uit. Dus vond je deze video leuk? Was het een blauwe duimpje volgende keer en de volgende keer meer. Tot dan. En nou de beetje.